De peerskehazen had drok dwaande west met het verstapjen van meer dan 250 aaien op het kwartbalveld in Surhuizen. Basisschoolbaan uit Surhuizen en Stiensgeer van groep 1 tot en met 8 kon van 12 uur aan de jacht iepenje op een peerskeaaien. En de peerskehazen hier hem goed tarret op deze werkdag. Ik kwam vanmorgen uit bed, uit mijn hal. En ik had mijn vacht even kampt. En toen had ik mijn mandje gepakt. Toen had ik even een PA in lijn. En toen ben ik zijn verstap ingegaan. Ik vind het leuk om je aaien te zieken. En ik vind het, ik word sportief. En dan word ik, dat ik heel veel aaien heb, word ik wel een prijs winnen. En prijzen binnen er genoeg. Er binnen verskate aaien te vinden, maar alle jaar een oren belening. Wie had je witte aaien? Een wit aai die kist inleveren bij de bar of de jury of hoe je het maar nemen. En dan heb ik nog de gekleurde aaien. Daarmee maak ik kans op een prijs. Dan kist een prijs krijgen. En dan heb ik nog een ganse aai en daarmee kist de hoofdprijs winnen. Daarnaast wie er ook nog een tekenwedstrijd. Femke had Jeroen aangedien en had goed haar best dien. Ik ga gewoon thuis tekenen, maar gewoon tekening. En dan hingen hij daar bij het raam. Dus toen mocht ik een prijs uitzieken. En wat voor prijs had je uitgekozen? Gewoon karaal, daarmee krijg je jambandjes, meidje. Wat voor aaien had je verder nog gevonden en hoe volle? Gewoon 2 normale aaien. En wat had je met die 2 normale aaien? Ja, ik inleven staat als snoepjes, Kees.